Hallo iedereen, mijn naam is Cindy voor degenen die mij niet kennen en ik heb vandaag een nieuwe meditatie. Deze meditatie is contact maken met een boom waarin we dan naar moeder aarde in de kern gaan of toch iets lager in de boom en daar ontmoeten we iemand. Maar ik ga er niet te veel over zeggen, het kan voor sommigen wel emotioneel zijn, maar ik wil nu al vragen: stel je volledig open voor deze meditatie. Maak je rustig op voorhand. Volg wat ik je vraag te doen. En wanneer er gedachten in jou opkomen, dat is niet erg, dat is normaal. Bedank ze dan even en concentreer je terug op de meditatie. Dus geef geen aandacht aan je gedachten die langskomen. Je hoeft ze ook niet te verdringen, maar geef ze geen aandacht. Dus kom dan terug tot wat ik aan het vertellen ben. Of kom terug tot jezelf en ga mee in de meditatie. Dat wil ik al even zeggen. Dan de manier waarop ik de meditaties start en eindig is door middel van de klankschaal aan te slaan. Dan vraag ik om op jouw ademhaling te letten. Ik geef dat ook aan, dus je hoeft maar gewoon te volgen. Dat doe ik 3 keer. Ik sla 3 maal de klankschaal aan. En na de 3e keer zal je ook de muziek horen starten en beginnen we met de meditatie. Na de meditatie, om de meditatie te sluiten zal ik zeggen, dan sla ik ook weer 3 keer de klankschaal aan en vraag ik om opnieuw rekening te houden of tot meer bewust van je ademhaling opnieuw te worden. En na de 3e maal zal je weer helemaal hier en in het nu zijn waar dat jij je begeeft. Dus zo werk ik, dat je dat weet, dat je niet schrikt van de klankschaal. Ik zal ze even laten horen. Dus dat is het geluid van de klankschaal. En verder vraag ik jou om je volledig te ontspannen. Mijn meditatie is al geslaagd voor jou, dat jij de tijd dat we de meditatie doen en achteraf dat je enorm veel rust ervaren hebt. En dat je toch even de tijd voor jezelf hebt kunnen nemen om in jezelf te gaan kijken en te voelen. En als er emoties komen, angst, woede, verdriet, eender welke emotie, het is goed zoals het is. Die emotie hoort daar op dat moment te zijn, dus laat het los. Is het woede, kom rustig tot jouw ademhaling. Blijf rustig, blijf in de meditatie en geef het niet te veel aandacht allemaal. Dus ga gewoon rustig mee, volg wat ik je vraag te doen. Zie je iets niet of wat dan ook, het werkt wel. Luister en stel je het je dan voor, ook al zie je het niet. Hou je vast aan een gevoel wat daarmee te maken heeft of zo. Dus zie je niet wat ik vraag, dat is niet erg. Dus maak je daar ook niet druk in. Geniet vooral, kom tot jezelf, neem tijd voor jezelf. Neem de tijd om even tot rust te komen. Na de meditatie is het belangrijk dat je nog goed wat water drinkt. Liefst gewoon plat water of een kruidenthee, dat mag ook. Om je goed de afvalstoffen, want met de meditatie wordt er van alles in je lichaam ook gedaan om de afvalstoffen goed weg te drijven, zodat je ook zeker geen hoofdpijn krijgt. En aard je ook. Dus als je de mogelijkheid hebt om nog wat te gaan wandelen of zo, doe dat zeker. Of eet iets gezond of eet een boterham afhankelijk of wat dan ook, wanneer je de meditatie allemaal doet, maar aard je voldoende. Ik hoop dat je genoeg geïnformeerd bent, zodat we de meditatie kunnen starten. Ik dank je voor het vertrouwen dat je in mij hebt en dat je me geeft om met jou te mogen meegaan. Ik zou zeggen, laat alles volledig los en ga volledig mee in de meditatie en geniet ervan. Ik sluit zo het beeld af, zodat we allemaal samen onze ogen kunnen sluiten en kunnen meegaan in de meditatie zonder afleidingen. Dus zet je gsm uit, zet de televisie, radio uit. Doe deze meditatie op een moment dat het voor jou lukt, dat je zeker bent dat je niet gestoord wordt. Leg de vaste telefoon eventueel eventjes van de haak, zodat je niet daarop onverwachts gestoord wordt.
Voelt het voor jou niet fijn van, goh, ik moet binnen een half uur weg en je gaat het te gehaast doen, doe het dan nu niet. Hè. Dus doe het wanneer het goed voelt of wanneer jij je geroepen voelt om de meditatie te doen. Dank je wel, geniet ervan. Dus neem plaats in de zetel of een mat of een kussen wat voor jou, of een bed wat voor jou fijn aanvoelt, dat jij toch eventjes kan volhouden. Sluit je ogen en let op je ademhaling. Adem diep in door de neus en weer uit door de mond. Of hoe het voor jou fijn aanvoelt. En dan gaan we starten met de meditatie. En diep inademen door de neus. Vasthouden en weer uitblazen door de mond. En ondertussen hou jij gewoon jouw ademhaling aan. En weer diep inademen door de neus. Vasthouden en uitblazen door de mond. En weer inademen door de neus. Vasthouden en uitblazen door de mond. Voel dat jij meer en meer ontspannen bent. Jouw benen en armen worden zwaarder. Je komt helemaal tot rust. Houd een ademhaling aan die voor jou comfortabel is. En waar jij je helemaal bij ontspannen voelt. Ik ben bij je en we besluiten samen om naar buiten te gaan. Maar als we buiten komen is het niet zoals anders. Niet zomaar op het terras of in de tuin of aan de voordeur. We komen buiten en zijn op een prachtige open weide met allemaal prachtige bomen en alles is mooi in bloei. Het kan ook zijn, wanneer je deze meditatie doet, en het is bijvoorbeeld herfst of winter, dat je geniet van de prachtige bladeren op de grond, of misschien wel de sneeuw. Het is wat het is en hoe het voor jou fijn aanvoelt, waar jij tot rust kan komen. En waarmee jij tot rust kan komen. En we besluiten om wat te wandelen richting de bomen. Er staan er verschillende. Grote, kleine, dunne, dikke. En we besluiten naar de dikste boom te gaan. Geniet ondertussen van al wat jij ruikt, ziet en hoort. Neem het in jou op en ervaar de rust. Wanneer we aan de boom aankomen,
dan zie je dat er in de boom een opening is. Zelfs een grote opening waar je in kan gaan. Dat besluiten we dan ook om te doen. We hebben er volste vertrouwen in en het voelt goed om in de boom te gaan. En samen staan we in de stam van de boom. En voelen we aan onze voeten hoe deze wortels krijgen. Hoe we dus eigenlijk één worden met de boom en moeder aarde. Maar het voelt goed. Het voelt vertrouwd. Het geeft ons rust. En hoe meer wij ons aarden, hoe meer we ook naar omlaag gaan. De stam, de kern van de boom gaat naar beneden. Dus wij ook. En we zakken in de boom, maar het lijkt allemaal alsof we dit al vele keren hebben gedaan. En zo komen we dan aan de oppervlakte van deze plaats. Een speciale plaats. Onze voeten komen weer los, zodat we kunnen stappen. En we besluiten dan om uit de stam te gaan naar de open ruimte dat we nu waarnemen. Kijk even rond. Wat zie je? Je merkt ook plots op dat er aan je linkerzijde een prachtig meer is met stilstaand water. En wanneer je naar rechts kijkt, wordt dit water heviger en heviger. Want wanneer je helemaal rondkijkt, zie je een prachtige waterval. Niet zo hoog, niet zo breed en niet zo hard. En wanneer je deze richting uitkijkt van de waterval, zie je naar jou toe een prachtig rood hart komen. En deze komt jouw richting uit. En ik vraag jou om dit hart met je beide handen aan te nemen. Wanneer je het niet zou zien, stel je dan het gevoel voor dat jij hebt bij een rood hart. Wanneer je een rood hart ziet, wat doet dit met jou? Neem dit gevoel tot jou. Of neem het rood hart tot jou. Neem het even bij je, zodat je het kan vasthouden. Je kan het misschien in je blouse of t-shirt steken, zodat je handen vrij zijn. Of in gedachten in je hart nemen, zodat je het er later wel terug even uit kan nemen. Je voelt je helemaal rustig en ontspannen. Ik blijf hier bij de stam staan, terwijl jij richting de waterval gaat.
Je gaat een trapje op, want je merkt dat je eigenlijk achter de waterval kan gaan staan en dit zonder nat te worden. Maar je kan er zo dichtbij gaan staan dat je je handen kan nat maken aan het stromend water dat van boven naar beneden komt. En dat vraag ik je ook om te doen. Houd je handen even in het water en wanneer je dit doet, laat dan je emoties los. Laat het meestromen met het water. En terwijl jij je handen in het water houdt, worden deze en jijzelf volledig gezuiverd en gereinigd. Met de kracht van Moeder Aarde, met de liefde van Moeder Aarde voor jou. De bovenkant van je handen, de palm van je handen, de polsen. Het is koud water, maar eigenlijk stoort dit jou niet, want het warmt je op. Aangenaam. Het voelt heel aangenaam. Dank je wel, waterval, voor de reiniging en zuivering en de liefde. Zo besluit je om terug naar beneden te gaan en richting het stilstaande water te gaan. Je zal zien dat je de mogelijkheid hebt om te gaan zitten vlakbij het water. En dat vraag ik je dan ook om te doen. Op handen en knieën, of in kleermakers zit, of hoe het voor jou fijn aanvoelt om plaats te nemen. Maar let er wel op dat je naar jezelf in het water kan kijken. En dat vraag ik je dan ook om te doen. Hang boven het water. Het is veilig, je zal er niet in vallen. En kijk naar wat jij mag zien, of liever wie jij mag zien. Want je ziet niet jezelf, misschien even. Maar je zelfbeeld verandert in een kind. Dit kan een eigen kind zijn. Dit kan een kind zijn dat jij kent. Maar dat kan ook je innerlijk kind zijn. Of jij zelf, dat je nog kind was. Als er iets is dat jij wil vertellen aan dit kind dat je nu mag zien, deel dit dan met het kind. De tijd is daar om dit nu te doen. Zit je met vragen, stel ze. Zit je met verdriet, deel het. Zit je met woede, deel het ook. En ik geef jou daar dan ook nu even de tijd voor dit te doen.
Laat de emoties los, laat ze gaan. En nu vraag ik jou om een boodschap te vragen aan het kind. Heb jij een boodschap voor mij? Of wil jij mij iets vragen? En luister hier dan ook even naar. En als er een vraag komt en je kan erop antwoorden, weet dan dat dit voor jou een bewustwording is, waar je weer iets mee kan. Ook hier geef ik je even de tijd voor om te luisteren. Dus stel je vraag, heb jij een boodschap voor mij? En luister. Dank je wel, kind, om er te zijn. Dank je wel voor deze bewustwording of het antwoorden van de vragen of voor de boodschap. En zo zie je dat het kind stilaan vervaagt, maar je ziet iemand anders opkomen. En dit persoon is iemand waar je ofwel veel verdriet om hebt, of waar de relatie niet zo goed mee gaat. Heb vertrouwen. Laat het komen, het beeld. Laat de persoon toe zich te tonen aan jou. Voel wat dit met jou doet. Maar blijf bij jezelf. Blijf rustig, want het is goed hoe het is. Je merkt op aan je rechterzijde dat vanuit de waterval en het stromend water richting het stilstaande water iets naar je toe komt. En wanneer je het kan vastnemen, vraag ik het om uit het water te nemen. En het is een prachtige roos met doornen. Ik vraag jou om naar de persoon te kijken in het water. En ik vraag jou om de gevoelens waarmee je zit even op te halen. En wanneer je dit doet, vraag ik jou om de doornen van de roos af te breken en achter jou te gooien. Bij elke gedachte breek je een doorn af van de stengel en gooi het achter jou.
Wanneer je dit gedaan hebt, vraag ik jou om deze roos in liefde en licht aan de persoon in het water te schenken, zonder doornen, zonder wrok. Als jij er nu nog niet klaar voor bent, is dat oké. En leg je de roos nog even opzij voor een andere keer. Maar ik hoop in volste vertrouwen en in liefde en licht dat jij dit wel kan. Dus schenk de roos in het water aan de persoon die jij zag en dank de persoon voor de bewustwording van jouw gevoel. Wanneer je dit kon doen, zie je dat de persoon vervaagt en dat het kind terugkomt. Het kind dat je daarnet zag. Heb je het niet kunnen doen, vraag ik jou opnieuw in het water te kijken en zal je ook het kind terugzien. Nu vraag ik jou om het hart tot jou te nemen dat je hebt gekregen en schenk deze in liefde en licht aan het kind. Leg het hart of het gevoel dat je daarbij hebt neer in het water. En zo zie je ook het kind opnieuw vervagen. En wanneer jij klaar bent, vraag ik jou om weer op te staan, voorzichtig. En weer naar mij toe te komen. En zo besluiten we samen weer terug in de stam van de boom te gaan staan. Maar niet voordat we deze plek bedankt hebben voor de boodschappen, het reinigen, het zuiveren, de liefde, de rust, al wat jij ervaren mocht. Dank hiervoor. En we gaan terug in de stam en we voelen dat onze voeten opnieuw verstrengeld raken met de boom. We aarden ons weer goed. En we gaan weer zachtjes naar boven, naar de oppervlakte van de boom. En wanneer we boven zijn gekomen, komen we weer terug, los van de aarde en kunnen we dus uit de boom stappen. Ik geef de boom een echte warme knuffel als dank. En hoe jij de boom wilt danken is aan jou. Maar dank de boom voor dit gegeven, voor deze boodschappen, voor het zijn op jouw manier.
En zo komen we dan weer terug naar de plek waar jij je bevindt. En hoe dichter we komen, hoe meer jij je ook weer bewust wordt van je armen en benen. De zwaarte valt stilletjes aan weg. Je begint stilaan terug te bewegen. Je wordt je weer meer bewust van je ademhaling. Blijf rustig. Geniet. En we zijn weer terug bij jou aangekomen. Adem diep in door je neus. Vasthouden. En weer uitblazen door de mond. En je wordt je meer en meer bewust van je lichaam. En het hier en nu. En je mag diep inademen door de neus, alle positieve energie in. Vasthouden en je blaast alles weg van jou. En begin al wat meer te bewegen. En diep inademen door de neus. En weer uit door de mond. Dankjewel voor deze meditatie. Je bent weer helemaal terug in het hier en nu. Aard je nog goed. En tot de volgende keer.